De groeten uit Dokkum. Groetjes zo'n Paken, Beffen. Ik doe de groeten uit Dokkum aan al mijn familie en vrienden. Een prachtig evenement hier in Dokkum wat ze organiseerd hebben. Ik wil wel graag de groeten doen aan mijn lieve collega's van de psychologenpraktijk. Groeten aan ons heid en mem. Ja, goeiedag. Ik wil graag de groeten aan Heidi en Mammy. Eskman, Heidi en Mammy. Ik wil graag de groeten doen aan Lisiane de Vries, want zij had de wedstrijd van de Medivon bij de dames. Het is hier zo gezellig. Dus Opie, de groeten van Rick en Elke en vast ik wel van Hilde. Ik wil even de groeten van Dirk en Jani allemaal in Nijweer. Hallo, wie wil ik graag de groeten aan doen? Ja. Hoe waren die Sanne? Oh, Sjoerd en Mattie. Van de Werf, u dan woord. De groeten dan is hij het eind Taalstra. Kom naar Dokkum, want het is heel gezellig. Wij door de groeten aan Mem. Dikke tuut. Doei, Mem. Wie ben je met de boord? Dat is hartstikke mooi. Dat is geweldig. Nou, kom maar even. Zetten we in Pekeleer. Bedankt. In Dokkum. Proost. Groeten aan iedereen. Nou, ik wil graag de groeten hebben aan Marco en Sarah. En de Litsa Laila, onze eerste Paak- en Beppensezer. Ik ben Adrianne Renke uit Rusteveen en ik wil graag de groetjes doen om mijn mem. Ja, helemaal de groeten uit Dokkum. Ik wil hier bij de groeten doen aan iedereen die net in Dokkum is, want je mist wel wat, het is hier fantastisch. Hoi. Ik wil graag de groeten doen aan al mijn collega's van Slagerij Smit. Ik ben Lisette, ik kom uit Drachten en ik doe groetjes aan Rosalie. Wie willen graag de groetjes doen aan onze man Theo Burema en Michiel Meijertsma. Ik wil heel graag de groeten doen aan mijn kinderen Evie en Nola. Nou, de groetjes uit de administratiedagen van Dokkum, hartstikke mooi om te zien. En de groeten aan Belsum. Ik wil graag de groetjes doen aan Desi Landstra en Willem. We doen de groeten aan onze Heid en Piet Kooistra. Ik ben Rob Tanne Hatu. Ik doe de groet naar mijn vader en moeder. Ik hou van jullie. Groeten. De groeten uit Dokkum aan alle bekenden in Friesland. Dank u wel. Wij vinden dat de markt ontzettend mooi geworden is. En zeker als evenemententerrein prachtig. Het is hier super gezellig en wij doen met z'n allen de groetjes aan. Hey. Ik wil de groeten aan onze Helmine is nou thuis. Nou, ik wou de groeten doen aan mijn broer die hier in Dokkum woont en zijn vrouw Gerrit Bosma. Nou, de groeten op Pakenbeppen. Hey. Ja, beste mensen, we zijn hier in het mooie Dokkum. Biedt met alle tijdsdagen. Wij hebben een prachtig mooi feest. Heel veel mensen, de zon schijnt en wat wil je nog meer? De groetjes uit Dokkum hier. Nou, wij nog even de groeten aan onze mem in Dokkum. Ina de Jong, hoi. Wij willen graag de groeten doen aan Sylvia, onze dochter. Hoi mam, ik doe de groetjes aan jou. Groetjes uit Dokkum. Groetjes uit Dokkum. Ja, groetjes aan mijn eigen familie, ja. Marjorie, Sanne en Merel. Dus, en uiteraard onze hond, Wafke. En hoor, dat was je mem. Net in Boamert, hoi. En ik wil nog even aan mijn broer Jan de groeten doen, die is op dit moment onderweg naar Denemarken. Doei! De groetjes uit Dokkum. De groetjes van Theo van Ameland. Ja, de groeten in Otmond. Hallo, de groetjes van Freezy Yogurt uit Dokkum. Admiraliteitsdagen. Mario en de restfamilie en heel Limburg. Tot ziens. Dokkum is echt fantastisch. Ja, als jullie er niet bij zijn, volgend jaar zeker komen. Doei!